zeker. Dan zoek ik nog. Ik heb echt het gevoel dat we geschiedenis aan het schrijven zijn. Ik ben zelf ook een beetje ontroerd ervan. Zoveel mensen. Ongelooflijk. Dit jaar gewoon hoe wij je zwart gemaakt hier en dat wij hier echt recht gaan op goede zwart. Rit mij van de Sionsberg naar het Stadhuis. Red uw ziekenhuis. Het ziekenhuis van deze regio is van levensbelang. En dat meisjes u samen net aan in wat u spaken net als ongestaan is hij met hem over het verhaal. Wij komen ervoor! Het is on! Wij letten dus net over de kans krijgen dat het ziekenhuis dus uitgepakt wordt door Waardenijk. Op het college mag u rekenen. Ik zag collega's al, die staat Pietje de Graaf, dat zag ik ook lopen in de stoet. En u kunt er ook op rekenen dat de portefeuillehouder Zorgzeker Borsma zich maximaal inzet om vanuit de positie die de onze is, dit maatschappelijk signaal en dit maatschappelijk belang en het belang van veiligheid en zorg over te brengen bij die partijen die met elkaar aan de tafel moeten. Dokkum heeft een keerpunt in de Elfstedentocht. Laat dit niet het keerpunt in de zorg zijn. De Sionsberg wat bloemen. En hier wordt geweldig. En nou had Friesland, Noordoost-Friesland zien laten dat ze wat het ziekenhuis hun werk is. En ja, de grote aanwezigen, hoe viel dat voor de Friesland? Ik vind het beschamend. Werkelijk weer. Dat ze wel het lef hebben om hun ziekenhuis aan te pakken, maar dat ze net het lef hebben om hier die handtekening in ontvangst te nemen. Ik vind het beschamend. Ja, wij meesten, wij ben je bij het Stadhuis voor uw ziekenhuis.